noemt ze deze afdeling? Huishoudelijke artikelen? Van alles wat. Orde van alles wat. Dit is voor koekjes te maken zitten tegen spaarspelletjes vroeger. Dit is voor de oor. Ik nou eens scrollen, ik moet druk onder. Ja, ik ben even blij dat ik... Jo, wil je even model staan, jong? Voor de... Ja, dat ziet. Het zal vast niet meer bestaan. Permabel. Kijk, dat is ook wat overblijft. Ik zeg nou dat is de spullen weer van 100 jaar, 50 jaar. Maar als je nou een nieuw museum moet beginnen met het nieuw spul en je komt na jaren terug, dan ligt alles plat, want dan is alles weg. Dat is plastic en dat is geen sterkheid meer. Maar kijk, dit is voor ogen controleren. Ik zie dat, geen auto controleren voor een bril. Zie je dat die in de auto moet controleren. Maar toch werkte dat ook al elektrisch op de Ja, een maar of andere manier. Zo'n lampjes in of zo. Oh, dat weet ik hoe dat werkt. Maar ik heb er voor in de stond, dat is 80 jaar oud. Het was gewoon, dan laat ik het aan kijken, dat is gewoon een standaard. En er wordt dan boven een aluminium buiskop gelegd met een glaasje met een nummer op. En dan moet je kijken. En als het groot was voor ogen, dan gooi je de dokter het glaasje met het nummer op en die maak je een bril. Op de fiets. Zo ging dat allemaal. Een televisie, hoe doet die het? En hier is televisie, die zo aan het kijken met puntje, man, je zoekt toch niks. Toen televisie kijken nog echt Ja, het was, ja. een gezelschapsspel was. Maar die heeft natuurlijk ook geen idee wie die lui aan is. Nee, dan komt het hoezer, komt je allemaal in boedels en zo. Had al hier uit de buurt? Nee, deze kan ik zo niet kijken. Dit is een radio. Kijk, er waren mensen die al wat geld hadden, die hadden een klokvuur in zitten. Het kwam nooit vuur. Maar die hadden het wel. Dus als een radio huis met een klok erin, dan... Ik weet ook over de aankomst van de familie Svenkels uit Bavaria. Van die familie komt je uit. Uit Lieshout, die kant. Maar dan een neef van, die woont in Duitsland. Ja, die ben ik al een paar jaar door. Maar dat heb ik helemaal geschonken gekregen. Oh, de kermisafdeling. Dit is toch wel geweldig, hè? Dat heb ik zo wat gemaakt voor de wichter. Als ze komen, kunnen ze zich ontzitten, kunnen ze een foto maken. Ja, die moet ook wat hebben als de wichter met komen. Hè. Nou ja, de wichter, de kindjes van de En als er bron. dadelijk een groep komt, nee, ook andere mensen dadelijk een groep komt met 50 man, dan zit die aan de weg, dan ben je, die geven een bron voor niks, die komt wel even heen kijken en dan kan en die vullen en zo meer. Dus de stichting, de kent bij de stichting ook rondleidingen en zo. Ja, maar ik kreeg nou groepen van het waterschap, uit Limburg komen nou en de gemeente Nederweert komt in mei en dan komen meer groepen allemaal. Ja, maar we hebben er weinig aan gedaan de laatste jaren om de verdrukking op besloten, snap je? En die hebben er weinig personeel en veel werk. Wist ik de enige die de rondleidingen geeft? Nou, ik heb 3 jaar niet kunnen kallen. Ik heb op stembanden wat gehad en toen heb ik het niet gedaan, heb ik eigenlijk niks meer gedaan, want ik dacht dat ik niet meer kon kallen. En toch hebben ze het beter gemaakt, niet met de operatie, maar die heeft toch iemand beter gemaakt dat ik weer kan gehuurd dat ik huis ben. En als ik dan een groep heb van 50 man, dan zit er achterin heen en ik moet kaken, dan gun je dat halig niet, maar dan kan ik soms niks meer, want dan ben ik goed gewerkt. Dus Je moet gewoon, nee, met het die mensen ook. Dit is met beleid? Gewoon als mensen wat komen vragen, die vragen wat is dit beter of wat is dit gebeurd of dat gebeurd, dan lijkt je dat gewoon goed. Hè. Hé, maar Peter, als dich zegt van er is geen operatie geweest. 4 keer geopereerd. Toch, Ik heb wauw. een streek en een keer geweerd. En toen... Nee, toen ging het nog niet goed. En toen trof ik een vrouw op een markt. En toen zit ik met Peter, wie is met haar keel? Ik zeg niks weer, dat huur ik. Toen gooit ze me een kaart van een Appeneer met Bijls, van zo'n bedewachtplaats. Happeneert. Ja, en toen zit die vrouw, nou en binnen 10 dagen kun je kallen. En 6 dagen nog kon ze weer kallen. En niemand gelooft dat, nou bellen mensen me allemaal op. En ik heb verschillende kinderen die zijn kinderschoren door, dat ze ook niet kunnen kallen. Maar daar baat het niet bij. Maar ik heb het gekregen door het kraken. Haar schreeuwen wel. Daar heb ik het ook gekregen. In de radio zet je aan. Een hele grote radio met klein boksen. En je zet je open. Dat heb ik toen ook gehad. En de dokter heeft gemeend dat de virus waren, maar iedereen mens zit virus in de keel zitten. En dat hebben ze het goed wel halen, maar dat is niet beter geworden. Want hij vroeg later als dokter moet weer. Ik zei, daar heb ik een tweet voor. Nee, ik wil standaard zweren. Hij is tegen de dokter gezegd van, ik kan ze altijd met een tand te trekken. Ja, dat klopt. Ja. Wat missen we nog? Ja, behalve nog meer brummertjes. Kunt u wat het maken op een oven dat ik het spul bij een heb en een doos voor en een min brengt, want dat is niet fijn allemaal neer. En dat moet je een beetje kennen, dat moet een beetje strokken. Hè? Ja, dat is allemaal op het spul allemaal. Hoe is je lijn? Met de vrouw en ik heb 2 wichten dan en 3 kleinkindjes. Je kunt eigenlijk op sloop kijken, je bent ook, dat is ook fijn.
Kunt je toch even blijven, dan maak ik me niet wat eerder voor, ik geloof nog even niks. Maar dit is wel echt, want ik heb 37 jaar de zaak, ik kom hier al 50 jaar. 50 jaar. Dit is echt 10 plek. Nou, dit is, vind ik schoon. Ook voor andere mensen vind ik het ook schoon. Je moet er de plaats voor hebben, snap je? En dan ben je kennis van het materiaal. En je moet je doet kunnen leggen, dat kan ik tamelijk goed. Weet je Ja, dat is vrij aardig, ja. Dat is ongelooflijk. Dit is een pomp, die kun je van weg uit Gaten, die is van 1936, die heeft de familie zelf gemaakt. Helemaal zelf gemaakt, vroeger in 36 hebben ze die gemaakt. Ik kom ook veel spullen van gekregen van die mensen. Kijk, daar is nog een heel wat fornuis van vroeger op spiertes. Die mensen heb ik ook nog gekend worden, die vrouw heb ik zelfs nog gekend worden, maar ja, die is nou lang dood, maar dat heb ik ook weer misschien al 20, 25 jaar gestaan, snap je? Zorgt dat ook weer voor meer aanloop als mensen bijvoorbeeld weten dat het grij van opa of zo, Nou, dat heet trek is gekomen? Van brandfietsen, nou, mensen ook in de brandfiets gekregen hebben 20 jaar geleden. Of geruild of metgebracht. Meestal heb ik ze metgebracht van die boren. Die stonden dan in die scheur. En dan kocht ik een auto voor een paar jaar en dan kreeg ik weer brons behoed. Snap je? Ik zag tegen de mensen bedankt. Is dat nou een computer? Dat is nog niet als computer, ja. Dat is nou... Hij duistig al die administratie op van de sloop en zo. Doe ik alles in. Ja. En daar je neemt geen verstand van, dan kunnen ze niet meer rennen. Ja. Kijk, en hier maak je een film. Ik ga je een filmploeg, uitgehuurd. Geen echte filmploeg, maar die kwam in film maken. Maar ja, helaas is de jongen overleden. Die dat allemaal deed. Korter termijn. Een film over dit? Over museum en over zelf dan, een film en zo. En van alle spuitjes dan die knippen en dan maken ze een film van. En dat is nooit afgekomen, de film? Ja, die is gekomen, maar de jongen deed het eigenlijk geregeld. Die was vanaf, maar ja, dit is helaas een jongen tegen gestorven. Op jonge leeftijd dan nog. Ja. Dit is drankorgel? En als ik zie een oud flesje wien, dan brengt het met en zet ik er neer. En dan zijn er mensen, ik heb toch weer een keer staan, die heb ik mes pas gebracht. Maar ik heb liefst nog ooier, snap je? Ik ga eens Anders past het hier niet, hè? Het moet is van 1964. Ja. En zo, dat moet je hem drinken. Nee, wat is het zeker? Nou, ik heb wel spul staan waar je kunt drinken, maar dan moet je met binnenkomen. Kijk, hier hebben de gehandicapte hoeknummers de bel, snap je? Kijk, zo was het vroeger, kijk wat dat eigen mensen waren, zie je? Met die been. En hier dan dit weer voorstel, kijk eens. Schiet ze been af en dan kreeg ze een kunstbeen. Ja, toen wordt het nog niet zo... Nee. Zo was het nu. Ja. Ja, wat staat er voor een apparaat? Dat is ook gewoon een brandfiets. Ja, iets motoriger. Ja. Een gewoon. En daar lopen ze naar Roemenië, hè. Daar lopen ze nog gewoon met die krukken. Kijk, daar een filming maken, hè. Dan doe je wat daar erg mooi is. Dus er was geweest? Dan word ik nog maar daar weer. Over een meer april. Ook een slecht land, hè. Maar ik wil even gewoon eens kijken wie dat is. Ik ga het toch een beetje opzoeken, hè. Moldavië. Voor een beetje veranderen, maar ja, ik kan niks veranderen, met de overheid moet er veranderen, maar die veranderen niks. Ja, de testen vullen en de mensen doen het dat gewoon. Want je ziet het erg mooi. Goh, mensen toch. Dit is al door en rondgerend. Dat is dat van mijn vader geweest, hij was een Duitser. Nee. Wordt niet. Dat is Peter van der Wacht te horen. Oh, jammer. Ja. Kijk, en dit, dat is ook heel oud, dat komt uit Friesland, dat is voor de rioolzuiver te maken. Kijk, en een klepje aan zitten. Wacht even. Je ziet die klepje aan, kijk, papieren weg te douwen, dat hebben ze ook nergens, kijk. Hier nog een staafje voor het in de roze, voor langer te maken. Kijk, en dat is een meter, een meetband uit Bels. Dat is 10 meter of 20 meter. Hé, nooit zien. Kijk, dan zie je wat hier komt. En dan had je een trein in een metertje. En dan wist je precies wat ze moeten hadden. Dan had je een meter, maar joh, hoeveel jaar is dat geleden, dat weet ik ook niet meer. wordt het... Goed meter, en hoe ging boven Loords trok niet meer. Maar wordt het ooit nog groter dan Nee, dit? nee, dat is goed zat. Nee, dat schiet niet meer. Ik kan hier toch niet uitbreiden. Dit is goed zat. En ik ben 62. Ik meen, ik zat aan de weg gedummerd heb, hè. En dadelijk nemen de jongen het allebei over een paar jaar en dan hebben ze een bedrijf. Met weinig schuld en dan kun je ook draaien, maar je moet niet te veel schuld vandaag hebben, want dan heb je niks. Dan kun je Dus die jongen van dicht die zien goed geworden op de sloop. Op de sloop, geboren. En die nemen de Daar deuven. zit je al in. En dan heb ik een knecht die al 40 jaar bij me is. Al 40 jaar bij me is. Niet te geloven. Dit is van nu in 1865, een wasmachine. Kijk. 1865 hè. Kijk eens. En dan moet je binnen maar eens kijken wie dat eruit ziet. Wie nou nog. Oh.
1865. En dat ding heeft wat meegemaakt. En dat heeft met gemaakt. En dat was, ik dacht, dat is niet goed, maar zo moet het ook staan. En dat is de boxen zuiver. Ja, Ik heb vroeger ging ik 4 van die grote hongerbox en ik kon er 400 in. Ja. Zo gaat het allemaal. Kijk, en ook zo wat dan vroeger, ik die bakkelieten schakelaars en porseleinen schakelaars. Ik bedoel, dat zien de mensen geer, die weten nog, die ooier, die vingen het. Hè? Ik zeg zo tegen de kleinzoon, dit hij van vroeger, bij ons. Maar Ja, mensen... ook zo wat, dat is gewoon een kabellijn maken van vroeger. Die eigen kroonstein kost niks, die maken ze gewoon een eind met die plekman een doodje die je achter zit. En dan was het goed. Ja, was goed. Maar het gaat nou niet meer. Hè. Maar de mensen die op zoek zien naar een nostalgische rondleiding, die weten dit op de een of andere manier dan toch te Maar vinden. weet iedereen, maar ik moet er meer gediend voor maken voor dit te doen. Maar wie wist het niet? Ja, ik heb het dat gezien, want ik heb pas nog een opname maken maar gebracht. Daar heb ik nog allemaal nog gezweet. Een jong die was een auto aan het maken, boete. En Ja. een vuur. Ja, zeker, een gooi van de gaten. Ja, maar wisten we hoeveel dat sticht dat Ja, was? maar ik stop je nog. En je stond je handen nog op. Peter van de Boortoren. Ja, maar wees waar, als mensen maar wil zwaaien, zwaaien weer terug. Wie ik vroeger altijd gebeld met Ger van Venlo. Die op mij op de provincie, op bij de radio zit. Zo, de witte man, kan het? Weet je? Die bij de radio zit in het zuiden. Die is van Venlo, is dat zo, de witte. Die heeft volgens mij vroeger dek. Hans. Pollux. Ja, die heeft volgens mij dekken belde met Ger over dit. Want dit Ja? is goed geweest. Maar nooit tegen geweest. Nee, dit is niet tegen geweest. Ik heb wel dekken belde. En die hebben wel een opname gemaakt. En denken ze hebben ook een opname gemaakt, we gingen doen het. Daar hebben we toch de zak van gekregen, wij gewoon de... Moeten we... Hoe heet je weer? De plukzak. De pluk, of Oh, de- ver voor El. Ja, die is nog geen geweest. Moeten we ons eigenlijk surf maken anders? Nee, Ja, niet dat... toch doe het. Ja, nee, maar allemaal die lui die bij dik geweest zijn, die keeper ook nog hem. Vooral wel. Ja, vooral wel. Wat ooit zin, hè. Nee, fantastisch. Maar je ziet zelf hoe een deur op een afspullen. En het pap, dat was ook zo'n man. Dat waren heel gezellige mensen. Ik was goed goochelen. En dan gooi je als zoon gooi je hetzelfde doen. En dan weet je, dat is trainer van Harry Kelders. Ja, dat kijk je nou. Ja, ik kijk ook niet nou. Dat weet iedereen. Dat kan ook niet. Die heeft nog al dag bij, hè. Ja. Nou, wat me wel deugd uit, Peter... Deze bromfiets, dat is de enige in de wereld. Deze bromfiets, die zit er nergens geen als deze. Deze is gebouwd in Apeldoorn bij de Sparta. En dat is een prototype geweest en die heb ik overgenomen. Nou willen ze hem terug hebben. Ja, dat is te laat. Kijk, wat ik gekocht heb of gekregen, dat blijft hier in het museum staan met in de collectie. Hè? Hier is zo'n heel apart. Dan zit er de naam over van is van Piet van Hoof. Maar helaas is de mensen blind geworden. Als hij mij terugkomt in de bromzaal, dan kan ik hem een fiets metgeven. Is er toch een ergens. En een lange onderbox. Dus wat hij Dit is- tijd, dik verkaps nooit wat. Nee, steek, nee.